De toerismedienst van Nienhoven opent vandaag het jachtseizoen op de Dender. Rond 10 uur deze ochtend voeren de eerste 2 boten van het nieuwe seizoen van aan de Zwarte Fles in Pollaren richting Geraardsbergen. Goed voor een tocht van ongeveer 2 uur. Danny de Sadeleer van de toerismedienst Nienhoven. Op deze prachtige zondag zitten we op een boot op de Dender. Wat staat er op het programma voor vandaag? Wel, die Dender is inderdaad prachtig om te bevaren. Vandaar dat we ook nu het tweede jaar boottochten doen op de Dender in samenwerking met de mensen van de jachtclub van Pollaren die boten hebben. Maar we hebben ook wandelingen maandelijks. We hebben een wandelzoektocht ter gelegenheid van Oude Vrije Zondag. We hebben op 14 juni een brouwerijbezoek en wandeling rond het Abdijverleden. We hebben een smaakfietstocht in augustus. Dus een hele zomer doen we allerhande toeristische activiteiten en iedereen is daar welkom. Wel, we hebben met de mensen van de jachtclub van Pollaren een aantal data afgesproken. Je weet natuurlijk niet op voorhand of het weer meevalt of niet. Gelukkig is dat vandaag wel zo, het is een prachtige dag. Maar wij varen elke maand 1 keer, telkens eerste zaterdag, eerste zondag van de maand afwisselend. En ja, die Dender is zo mooi tussen Nienhoven en Geraardsbergen, dat we die toeristische opportuniteit echt wel met beide handen moeten grijpen en daar nog veel meer uithalen en veel meer stimuleren. Want varen op de Dender ter hoogte van Nienhoven is uniek en magnifiek. En hoeveel keer organiseren jullie deze boottochten? Wel, wij varen 4 keer deze zomer. Juni, juli, augustus en september. Die boten zijn eigenlijk ietsje kleiner dan de sluizen. Ook de charmes van die goede oude tijd zijn nooit ver weg. De sluis in Grimmingen, halverwege de tocht, wordt volledig manueel bediend.
Eenmaal aangekomen in Gerardsbergen kregen de opvarenden 3 uur vrije tijd om daarna opnieuw naar Pollaren te varen.